Ja, mooi dat je weer terug naar Neet opvreet. In de weken dat wij dat Neet opvreet van het scherm gaat, kregen we echt wat goed nieuws over de toekomst van de omroep. Ja, is het een vogel? Is het een vleentuig? Nee, het is Rijn-Jan de Superman. Want met zijn advies voor het Friesk in de media is Rijn-Jan Hoekstra de held van de omroep. En dat vieren wij aan. We zetten hem in het zintje en dat doe ik met tuinman Klaas Piekstra en zijn collega Marieke. Want er wordt een geweldig bosblom voor hem maken. Hè? Dat heeft hij wel verzinnen, want wij blijven. Maar Klaas, mooi tijd, hè? Mooi tijd. Wat gebeurt er met die? Dubbele cijfers, hartslag gaat 2 keer zo snel. En alle je de tuin in blomplantje. En leefde? Leefde, een heel soort leefde voor de tuin. Ja, in de plant, overal in zelf. Een heel soort leefde. Dat zeggen we dus aanst. Inclusief de mystery guest en een geweldig optreden van de 40-koppige kooi hier achter mij. Nou eerst al het nieuws van Friesland van deze week. Hij was adviseur van 3 premiers, informateur bij 2 kabinetten, onderzocht de Bijlmerramp en de moord op Pim Fortuyn, leerde prinses Maxima hoe u steeds terugwerkt en zo'n deze week mooi Rijn-Jan Hoekstra nog wat op zijn palmares bijschreeuwen. Hij is de held van de omroep. Goeie, Rijn-Jan Hoekstra. We hebben een fotootje maken, zeggen dat krijg al eventjes. Ja. Rijn-Jan de Superman. Sim naar je zin, dit is hem. Dit is wel een hele mooie. Hè? Ja. Ja. Wat vier ervan? Nou, dus, eindelijk hoor ik dat dus. Eindelijk, ja. Ik zal het thuis vertellen in Den Haag. Ja, Ja. dat is mooi. Ja, we hebben Maartje Blommen en toen dat Ties die dat nice bekend maken waren, toen moesten wij, je zult net lul, u directeur uit het plafond hellen. Oh ja? Begreep je dat? Waarom eigenlijk? Nou, zo blieft weer die. Nee, we hebben het even hoe dat advies, hè? En wij binnen blieft, maar begreep je dat? Dat dit zal lippen bij de omroep? Dat begrijp ik wel. Ik heb ook een paar maanden geleden hier een bezoek gebracht hè, bij de voorbereidingen van het rapport. En ik loop ook wat langer mee met commissies die het Fries bestudeerd hebben op verschillende terreinen. Ik ben al in de begin 80e jaren vaak in Leeuwarden geweest als ambtenaar met andere ambtenaren om te spreken met gedeputeerde staten. Commissaris de Koningin was toen Riepstra zeggen jullie. Hè? Ja, die ken ik net. Nou ja, ik nog wel. En hij is er niet meer. En dat ging over het Fries en bestuurlijk verkeer, in het rechtsverkeer, al dat soort dingen. En een paar jaar geleden heb ik ook meegewerkt aan een rapport over Fries in het onderwijs. Ja. En nou dus Fries voor u in de media, even in het kwad. Je even zijn, als je die taal stimuleren willen, dan is het heel wichtig dat het in de mediawet dat Fries rond te krijgen dat er een kanaal is, waar dat dan te zien is. Want 40% van de mensen die krijgt dat binnen hè, via de media. Ja, wat betekent dat voor jou? Dat wij, hè, dat de mensen in Friesland en de politiek, je verrommen binnen wat je zeggen. Wat zou dat hoe het Fries? Ja, kijk, laat ik eerst dit zeggen. Je hebt altijd wel iets te overtuigen in de wereld van politiek Den Haag. Dat je weer een commissie nodig hebt om heel duidelijk te maken en te definiëren wat de positie van de Fries is. En dat is een tweede taal naast het Nederlands. Weet ze dat net goed genoeg? Hè? Nou, dat moet voortdurend herhaald worden. En dan zegt de Limburger tegen mij, ja, is het Limburgs geen taal? Nou, zeggen wij nee, dialect? Nee, ik zeg nee, dat is niet erkend als taal. En wij hadden tot opdracht gekregen van de minister van Onderwijs, inmiddels opgevolgd door de staatssecretaris als het gaat om de media, om na te gaan wat de positie is van Omroep Friesland, van de media in Friesland, als je komt tot, wat het regeerakkoord dus heeft opgeschreven, integratie van de regionale omroepen. Mm-hmm. Ja, want dat heeft met de krijgen dat de omroep maar eigenlijk op één venster komen. Maar nou ja, dat is, ja, en daar zit een bezuinigingstaakstelling aan verbonden van 50 miljoen euro. Nou, deze weg is gekozen om dat te realiseren. En dat heeft meegebracht dat ook vanuit Friesland is gezegd van pas nou even op, integratie van Omroep Friesland in
de andere regionale omroepen kun je alleen maar doen met erkenning van de eigen positie van het Fries en dus ook van de Friese media. Dat geldt voor tv, radio. Wij hoefden ons niet uit te laten over de geschreven pers. Ook hoogst interessant natuurlijk, hè? Hoe dat gewaarborgd kan worden. Nou, dat is onze opdracht geweest en wij hebben helder, denk ik, geanalyseerd en opgeschreven. Fries is een taal, heeft een bijzondere positie. In 2005 heeft Nederland heel uitdrukkelijk, naar aanleiding van een Europees verdrag, gezegd: het Fries is de tweede taal naast het Nederlands. Nou, dat hebben we met uitsluiting van andere regionale talen of dialecten, hoe je het maar wilt noemen. Dus het Saksisch is geen taal, Limburgs ook niet. Het Fries is een taal. Nou, dat heeft een hele geschiedenis natuurlijk. En we hebben ook het bestuursakkoord van 2001. Ja, ik word net te technisch, maar als je uiteindelijk Omroep Friesland met Gondel. Ik dacht dat dit nog heel algemeen was. Ik vind het vrij wat technisch, maar... nee, maar de mensen willen natuurlijk weten. Ja. Ik heb die omroep ontwaan, ik heb de Friese programma's zien. Jou zei ze in jouw hele rapport net een wut hoe de omroep, maar er moet een kanaal wezen. Ja. En dat ben wij. Ja, wij hebben niet gezegd, dus de Friese, er moet een Omroep Friesland blijven bestaan. Maar dat bedoel je eens wel? Dus je zou die conclusie kunnen trekken. Je bent echt een man uit de politiek. Ja, als je het goed leest, dan springt er wel een conclusie uit voort. Maar ik mag niet zeggen van die Omroep Friesland in zijn huidige gedaante moet blijven bestaan. Nee, dat moet de politiek maar we weten dat jou nou een Fries hebt. Daar wil ik het even mooi over hebben. Want in 1941 ben je in Dokkum. Ja. Denk je nog wel eens om Dokkum? Jawel, dat is, als ik nou kijk ik werd vroeger als klein jongetje, wij waren op mijn 4e jaar zijn we vertrokken uit Dokkum. Mijn vader was bij het onderwijs en die zwierf wat meer door het land dan andere beroepen. Dus wij vertrokken naar Groningen, de provincie Groningen. En ik hoorde aan tafel altijd over Dokkum spreken. Ik kom uit een heel groot gezin, of groot, maar ik was de 9e op een serie van 10. En al mijn oudere broers en zusters die beheersten het Fries. En die hadden het altijd over Dokkum. En jou net trouwens? En nog steeds. Maar praat je over Fries? Ja, dus ik praat ze nu na. Oh, en hoe doe je dat dan? Nou, ik praat ook over Dokkum nu. Ja. In positieve zin. maar ik heb daar geen concrete ervaring aan. Het was oorlog. Ik heb er vage herinneringen aan, maar die herinneringen zijn ingevuld. Kortom, ik ben vaak in Dokkum geweest. En mijn grootvader en moeder, Paken en Beppe, die woonden aan de Dokkumeree. Dus daar kwam ik regelmatig en daar heb ik dus het Fries echt opgepikt. Want mijn moeder was Hollands, mijn vader een echte Fries. En bij ons aan tafel werd geen Fries gesproken. Wel eens het Dokkumer Stadsfries. Ja. En dat verbood mijn vader. Dat vond hij schandalig. Ja? Ja. Als jullie Fries spreken, spreek je echt Fries. Maar jouw kinderen dus nog net meer? Nee. Maar je had er nog wel dus een gevoel bij? Ja, dat hart voor het Fries en Friesland, dat heb ik van jongs af aan wel meegekregen. Is het dan ook een heel logisch advies wat je doet, hè? Ja, dat heeft er niks mee te maken, want het is natuurlijk een heel onafhankelijk advies. Nou ja, maar als je dat meen ik maar nog gevoel echt. kun je toch net helemaal uitsluiten daarbij? Jawel, daar ben ik wel gewend. Ik heb meer taken verricht. En je hebt wel je voorkeuren, maar die spreek je niet uit. Ja. Dat kun je ook niet uitspreken als je... Dat heb ik ook meegemaakt als informateur. Ik behoor tot een politieke groepering. En dan kan ik moeilijk zeggen van die politieke groepering moet dus aan bod komen. Dat zou voor de politieke speeltjes spelen, dat weet je natuurlijk ook. Nee, wel, ik weet wel hoe het werkt. Maar we hebben ook wat dat betreft in onze politiek een aardige balans proberen te leggen van... Af en toe moet je een onafhankelijk iemand in kunnen huren die zich ook onafhankelijk gedraagt. Ja. Nou, en daar wil ik even mee aan het want wat is dan onafhankelijk? Wanneer komen ze uiteindelijk bij jou? Je bent 22 hier. Je hier nou al lang maar de voetjes omheen zit. 71 nog maar. Hè? 21, nog heel jong. Nou, ik zei tegen mijn achterburen dat ik nog jonger was. Maar, maar Johien gewoon eigenlijk niks dan. Hoeft het dan? Wat sudoku's invullen en ik weet net, krijg wat meestal doorgaat ze wat harder binnen. Maar in ieder geval, je hoeft nou net meer al dit soort van commissies te doen. Maar ze komen toch bij jou. He, dat heeft te krijgen dat je bij adviseurs west hebben van treien premiers van 8, Lubbers en Den Uyl. Ja. Die hebben van alles dienen en je mocht op een gegeven moment ook nog maxima mochten jou het paard wiezen, zei ze maar in uw steedsrucht. Hoe wie dat, maar maxima?
Dat heb ik maar kort gedaan, maar dat vond ik zelf wel een hele leuke ervaring. Om met iemand die hier net in dit land is en in zo'n positie terechtkomt. Om dan iets over het staatsrecht en over de staatkunde te vertellen. Wat vond jij nou heel apart? Waarvan zei je van, nou hoe staat dit met jou echt even uitlezen? Hier begreep ik niks van. Ik geloof dat alles wat ik zei wel helder was aan haar. Nee, maar natuurlijk is het systeem in Nederland voor buitenlanders die hier net binnenkomen nogal lastig om dat goed te begrijpen. Met dat kiesstelsel. We hebben Friese in dit land. Hè? Ja, dat heb ik even niet lang. Nog heb je een hele medio praat, denk ik. En je hebt, is Nederland, ja, wat is nou de Nederlandse identiteit? Ja. Daar heeft ze later nog wat over gezegd. Maar waar het mij om ging is, en ze is heel belangstellend. Ze wacht heel, en heel intelligent moet ik zeggen, omdat ze hele gerichte opmerkingen maakt. Hoe zit dat? Hoe werkt dat? Zonder opvattingen te geven over wat haar opvatting daarover is. Ja. Maar heel gericht op kennis verwerven. Hoe werkt het in de praktijk? Ja, wat betekent dat voor jou, dat de toekomstige koningin Safir... Ja, ik vertel er altijd heel weinig over. Ik vond het heel, dat heb ik al gezegd, ik vond het natuurlijk gewoon leuk om te doen. Maar goed, in de jaren dat ik lid van de Raad van State ben geweest en prins Willem-Alexander ook deel uitmaakte van de Raad van State, deed ik vaak samen met de vicepresident op woensdagochtend voorlichting aan hem over alle onderwerpen die 's middags in de Raad van State zouden worden behandeld. Dus dat heb ik vanaf 1997 gedaan. Tot 2011. Maar jou mag je net een heel soort dingen vertellen. Binnen nog wat zaken die je nog nooit aan hier verteld hebt, maar je nou wel? Nou, ik heb natuurlijk zoveel hart voor Friesland dat ik het graag zou doen. Hè? Maar ik denk dat ik mijn tanden op elkaar hou. Maar krijgen wij een geweldig leuke koninginne? Ja. En een koning. Ja, dat is een aardig man zien, maar dat... Ja, nee, maar dat is zij is natuurlijk, heeft een uitstraling die ik ook ervaar als buitengewoon positief. En ze is ervoor geboren, zou je bijna zeggen, hè? Om zo'n functie te vervullen. En Willem-Alexander, daar heb ik dus ook, omdat ik hem zo vaak heb meegemaakt, en ook in zijn opereren en in die geweldige interesse in dingen willen weten en ingewikkelde wetgeving ook goed uitgelegd krijgen. Dat was voor mij een klus, dat was voor de vicepresident een klus. Om dat goed, helder en beknopt en niet zeverig, hè? Je weet wel, heel wijdlopig uiteen te zetten. Want als dit echtpaar nou echt ergens van houdt, dat is hou het beknopt. Ja. Maar ze moeten met geweldig veel mensen spreken. En ze lijden allebei aan het oranje syndroom, namelijk een buitengewoon goed geheugen. Okay. Als je het 1 keer vertelt, weten ze het. Mooi. Mag ik jou dankzissen? Graag gedaan. Kun jou nog een lied, procentuele fascising zeggen hoe wat nou de politiek doet mooi? Dit advies van jou? Nou, als ik nou lees wat de staatssecretaris Sander Dekker heeft gereageerd op deze rapportage en mijn politieke gevoel mij aangeeft dat ze dit in hoofdlijnen zullen volgen. Daar zit niks anders op ook, zeg ik dan vervolgens. Nee. Okay, dus... Maar dat is ook mijn gevoel. Het is net zoals met het rapport over Fries in het onderwijs. Daar hadden we natuurlijk al een heleboel verkenning gedaan. Nou, daar zijn... dat is ook... Maar ik wil een fascising hebben. Wij maken direct werkje. Wij willen die taal uitbrengen. Ja. Kunnen we erop vertrouwen dat dit rapport net ergens onderin laat verdient? Daar kun je op vertrouwen. Oké, tegen dank. Ja, dat woord heb je. Als Fries, leeuw ik jou. Ja. Tegen dank. Blijf even zitten, want je krijgt misschien nog wel heel soort mooie tips over de tuin. In Den Haag heb ik een tuin? Wij hebben een volkstuintje. Oh, nou prachtig. Mooie tips voor Klaas? Oké, kom op. Tegen dank. Graag gedaan. Ja, we zitten er al heel lang op te wachten. De zinnen, lekker terrasjes op, misschien wat prutsen in de tuin. Maak het mij net uit in wat voor volgorde. Het lijkt me gewoon heerlijk om lekker naar boeten te gaan. En dit weekend is het eerste weekend waarin dat slagje mat. En daarom is onze radiotuinman Klaas Piekstra bij u. En hij is net alleen, want Marieke van Dijk is